Wij zijn de geesten van de nacht. Wij wonen in donker, wij lopen heel zacht. Met ons akelige gezang maken wij heel IJsendijke bang. Kom uit de zorg. Ik ben wel mooi geschilderd ook hoor, leuk. Kom Laura. Ik hoef niet alleen maar achtervolgd worden. Ja, komen. Het was niet mogelijk geweest zonder onder andere cafetaria familie Tjek, de frituur Eudom gesponsord. Dan is Tieketuin ook nog midden op pand gekomen met de brandweer en de Tieketuin. Daar gaan jullie ook langskomen vandaag. We gaan vanavond een route lopen. Dat zal vooral voor de papa's en mama's zijn om met hun smartphone te scannen. Ja, dat is goed hoor. Zou ik niet doen hoor. Ik zei er eigenlijk maar niet. Dat is Ja. Oh, ik vind deze super leuk. Deze. Oh, is dat Ja, maar... Hey, kijk, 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 kijk. Oh nee. Hallo? Zijn jullie de groep van de groep? Nee, ik heb alle kindjes nodig van de groep om mij te helpen. Oplossing? Klopt. Je moet er trouwens hier even naar kijken, of dat informatie niet nodig is. Nee. Wat maakt een hek? Zo bovenop. Goed zo. Dank jullie wel. Er zijn nog QR-codes te scannen. Oh, heel veilig dan. Heel veilig dan. Welkom, welkom. We hebben hier 3 doosjes. Als jullie dapper genoeg zijn om jullie knuisjes in het doosje te doen, krijgen jullie van ons het medicijn tegen zombies en geesten. We zijn niet. Wat? Spannend. Nee, dit was het. Er is niks te zitten, het is geen grabbelton, hè? Anders kost het je een kwartje. Moeten jullie bewijzen dat jullie dapper zijn? We hebben hier 3 doosjes. Nee. Ik mag. Sommige mensen kunnen er ook op. Ik ga zo. Dan kan jullie voeten samen de potjes.
Kom maar leuk, kom maar, kom maar. Kom maar. Oh baby, dat gaat niet moeten. Komt ie maar. Zo af en eens. Wat dan? Dan word je nooit oud. Hallo. Wat gebeurt er als je denkt, nou jij bent vanaf nu mijn beste vriendin. Echt waar. Ja, maar dat heb jij gehoord. Hoe oud ben jij? Nee. Ja, nee, dan ben je nooit oud. Hoe oud ben jij? Hè? Maar dat is... Nee, maar dat is waar, hè? Kijk, als ik zo doe, dan kan ik ermee toveren. En als ik dan zo doe, dan kan ik ermee roeren. Harry, naast de meneer. Hoi, ja. Dankjewel.